soms is het wel een beetje knokken voor welke mening eruit komt of voor tot een compromis te komen of zo. Maar het heeft tot nu toe wel gewerkt. We zijn dus Bold Blaster Games. We zijn met 3 programmeurs, 2 artists en een business developer. We hebben eigenlijk in het verleden B2B-projecten gedaan, maar we zijn op een bepaald moment toch dan overgestapt naar de entertainment-industrie en dan zijn we begonnen aan Keizlers. We hebben de keuze voor VR gemaakt, omdat dat bij de start van Bold Blaster Games eigenlijk, we zagen daar meteen een trend in. En zeker met de stappen die Meta heeft ondernomen met de Meta Quest 2 en nu ook al de 3, zagen we een enorme groei in interesse voor VR en ook gewoon een enorme groei in hoe accessible het is, hoe mainstream het is aan het worden. En als kleine studio zagen we veel potentieel om daar een impact op te kunnen hebben. We hebben daar toen voor gekozen en het gedacht van daar kunnen we nog echt een stempel op drukken. We hadden een idee dat een beetje buiten de norm, vooral in visuele stijl dan, buiten de norm was voor wat er op die moment beschikbaar was in VR. En daardoor zijn we eigenlijk meer die richting uitbewogen. Wij zijn zo klein dat je bijna verplicht bent om meerdere patches op te zetten. Het typische is natuurlijk programmeren van gameplay. Dus bijvoorbeeld het geweer moet zo schieten in de game of de wave van enemies moet eerder gedaan zijn. Maar daarnaast zijn we natuurlijk met het game design zelf bezig. Marketing hebben we ook redelijk wat te doen. Er zijn dan ook conventions dat we naar Keulen, naar Tokio, naar San Francisco gaan en zo. Dus er komt uiteindelijk wel heel veel bij kijken. Ik moei me heel veel met het game design. Daar heb ik heel veel over te zeggen en daar moei ik me graag mee. Maar dat is passie ook wel een beetje voor game design. Ik ben eigenlijk game artist, dus ik doe veel van de concept art, maar ook animatie en zo. We zijn in totaal met 2 artists, dus we werken eigenlijk heel nauw samen. We zijn daarin eigenlijk een beetje allemaal samen designer. Soms is het wel een beetje knokken voor welke mening eruit komt of voor tot een compromis te komen of zo. Maar het heeft tot nu toe wel gewerkt. Een belangrijk ding waar we zeker wel rekening mee moeten houden bij het maken van VR-games is de optimization. Alles moet heel licht zijn, het moet heel goed draaien. Vooral omdat de meeste mainstream VR-devices eigenlijk vergelijkbaar zijn met smartphones. Dus technisch gezien zijn we op bepaalde vlakken mobile games aan het maken. We vinden het ook een heel interessante technologie en we volgen ook constant op van hoe het verder vordert en zo. En daar games voor maken is heel interessant, maar we zien onszelf als game designers first. En als we met ideeën komen waar we hard in geloven, waar VR niet per se bij past, dan moeten we dat zeker niet uitsluiten.